dat dat spelletje ging, dat het Nou lopen ze van ons. Ik heb nog zien niet wie dat ging staan, maar ik heb een bakkel gepakt. Er soep zal al ooit gestept, toch zeg. Ja. Dat was het. Alsjeblieft dan niet aan. Dat was hier wat schrik. Ja. En dan ook dat we die bureau. Allee, en weg zijn we, hè. Ja. Busje komt zo. Caravanneke links, hè. Links. De schuldige ligt hier. Dank u. Ja, nee. Dat is En dingen. Oh ja, dingen. Als dat mensen hebben, wist dat is een andere ja, wel ja. Oh ja. Ook hier. Lopen staat er niet precies. Ja, dat staat erop zitten, dat mensen hebben, wist dat is bijzonder. Ja. Ja, hoe komt er ook eens? En dat zijn we samen. Dus om dan er een keer te wachten. Nee, je hebt gezien? Ja. En dat bewijzen met mij, als dat Ah wel, het is een 20ste keer, hè. Ja. Nog nooit in een file gestoven in een ongeval. Nog nooit, het is niet eens de keer. Dat we nog een chance hebben. En als we nou een chance hebben, hè, roken we toch eindelijk nog om de klak, hè. Ben je door een mensen dat We hebben geen Ik heb die mens al 2 keer gebeld. Die mens heeft gezegd dat dat niet meer van doen is, want dat is ons zeker verwacht. Als soep ze al ooit geschept. maar daar is het al. Dan moeten we niet meer blazen. Dan moeten we niet meer blazen. Als soep is al ooit geschept. Ons soep was in een bekend stuk uitgeschept. Ja, en ons soep was die bekend stuk ooit geschept. Waarom geen hele 2 bekend steden veel ooit. Maar allee, een spiegel te varen wordt geklapt, hè. Ja. Wat dat je ook krijgt is een koffie, geloof ik, of een thee. Ik zal ermee beginnen. En dan krijg je broodjes en soep. Dat is voor vandaag. Dus het is niet zoveel als gisteren. Zie? En dan heb ik wel al een paar keer horen zeggen. En duur lang voordat we nog wat eten geraken. En dat is waar, dat duurt lang. Maar dat geeft toch niet meer zo op ons gemak. Ja. Gisteren was te kort op één en vandaag zit er een tijdje tussen. En zo moet je dat bekijken. Weet je wat? Ik geniet van het landschap. Daar geniet ik van. En de rest dat kan wel eens schelen. Als ze stil en ik op de boom zijn, hè. Van toen mogen ik wel een carriage tegen hier, maar dat blijft al wat. Maar waar eten we dat thuis? Niet omdat dat doen is, maar dat we nog maar even eten. Dat is ook van toen over 3 of 3. De regeltjes van de gewoentjes, daar waren ze leuk. En eet zijn verder. Het spijt me, ik heb mijn best gedaan proberen te doen, accidenten dat verzieden. Daarmee je dan ook zo goed time. En als geen half uur vertraging zit, dat komt je niet meer in. Nee, want er komt er altijd maar voor. Ik ben blij dat ik mijn bergen zie. Daar moeten we niet op haar kantjes. Het moet heel lang winter geweest zijn. Want alles stond hier nog heel dor. Vind ik. Maar dat is wel schoon. Dat maakt ook. Ik heb nog wel een zwak veel voor allemaal die dingen. Ja. Want van grootsteen, ik ben iemand, winkel, dat zit mij niks. Butiks, het gelijk wordt nog minder. Ik ben iemand die gaat van de rest en de kalmte. En grootsteen, niks, groeien.
heb ik van de maand bij ons aan jou goed wandelen gemocht. Om 7 uur worden we naar de boom op. Langs de rivier. En om 6:30 is een sms naar mij gestuurd dat ik niet weet. Zeg een keer wat van wanneer je mocht. Dat ik dan niet wist dat je dat gestuurd had. Nou zaten we dat niet en ons aan jou wist van niet. Hè. Want en ons aan jou wist van niet. Hè. Want als ze dat moeten weten, dan moesten ze nog heel tijd in de hoed naar zich. Voor te zien, hè. Ik mag dus mijn telefoonnummer bezig. En ja, ik dacht dat het stond op Bolvallei, ik had het zo van al hier. Dat snap ik niet. Dat ze dat niet dat weer. Allee, dat is wel super. Die zullen ze maar niet nog mee steken. Als ze maar niet. Allee ja, ik bedoel, ze willen niet doen, maar ze kunnen getekend aan te drinken. Dan ja, wel echt goed. En die dingen zelfs doen met je stem, dat zijn wel sceptische groeiters. Waar zijn we Dublin naar geweest? Glencoe. Ik heb thuis mijn documentatie vergeten, waar ik zo kleine stukjes in opgeschreven had. Maar in feite staat wel in die gidsje daar de vallei van de Kou, Glencoe. Maar Hans uitleg is ooit een strijd gevoerd tussen de Jacobieten en de Schotten. Voor wat ik ervan, maar je vindt dat wel in die beach. Als je thuis bent en je bekijkt die foto's nog een keer, dan haal je dat allemaal lekker boven en dan laten die film er lekker rollen. Allee, het was op de laatste moment dat ik erop was en ik was ten over mijn weet te keren. Sorry, dat is nou wel. Looi ben ik nog nooit geweest. Looi ben ik nog nooit geweest, want ik was nog altijd dat ik bij Louise onder band stond. Ik kan dat voor een dikke verstand hebben. Dat is het eerste wat ik kon doen. Dat is deze wegzwieren en met een nieuwe keuken. En dat kan zijn dat dat zo ja, maar ik kan niet, hè, nou. Ik moet wachten tot ik in ons spel is. Maar dat is zeker, dat is zeker. En die kinderen ook goed. En ik ken hem nog lekker. En ik ken dus van ik op het water. Nog 60. 16. Door de informatie. Wat dat ze dus van schrijven. En sommigen vinden hem heel goed en sommigen. Ik ken de man na een maand tijd. Dus ik heb een blad gestampt. Ik wou niemand te miseren niet horen. En daarom, ja, tot die toe.